laps de temps d'une semaine, j'ai pu créer un projet concret qui me tenait à cœur. Ik geloof dat iedereen het recht heeft te ontdekken wat zijn of haar talenten zijn en wat iemand zo bijzonder maakt. Vooral voor de fiere en lachende gezichtjes als zij een certificaat in ontvangst nemen. Omdat wij overtuigd zijn dat Uneed-jongeren vol talenten zitten. En wij willen dan ook maar al te graag meewerken aan een betere toekomst voor deze jongeren. Met YouthStart beogen we kanszoekende jongeren ondernemende vaardigheden bij te brengen, zodat ze groeien in hun zelfvertrouwen en op een ondernemende manier in het leven zouden staan. Zo werken we mee aan een inclusieve maatschappij. Omdat mijn passie ligt in het ondersteunen van jongeren die op zoek zijn naar hun talenten en hun innerlijke kracht. Wij doen het met hart en ziel. En vinden het zo tof dat wij veel van elkaar leren. Het is gewoon vrijwijs om te doen. Ja, dat is waar. Parce que leur programme de formation permet aux jeunes que nous accompagnons de capitaliser sur leurs ressources, leurs talents et leur créativité. Omdat ik zelf een steentje wil bijdragen aan een betere maatschappij. Parce que ça m'a permis de commencer à booster mon projet, ce qui compte pour moi. Because YouthStart helps young people to realize their dreams. Parce que chaque fois c'est un défi, c'est des rencontres fantastiques et des émotions très très fortes et vraiment, j'adore ça. We hadden meteen een klik met YouthStart, waarschijnlijk omdat we een aantal dingen met elkaar delen, waaronder dezelfde wil om te slagen en de liefde voor het ondernemerschap. Omdat we het belangrijk vinden dat jongeren al hun talenten kunnen ontplooien tot nut voor zichzelf en de samenleving. Parce que c'est un projet qui va à la rencontre de l'autre. C'est un projet à dimension humaine, avec des valeurs. Omdat ik geloof in de kracht van jonge mensen en hen wil helpen met nieuwe energie, nieuwe inzichten, nieuwe goesting en vooral heel veel zelfvertrouwen. Omdat ik mezelf heb herkend en ik nu zeker weet wat ik wil doen in het leven als job. Parce qu'elle m'a permis de comprendre mon potentiel et de savoir ce pourquoi je suis faite. Zij hebben een gigantisch potentieel dat het absoluut verdient om gezien te worden, om gehoord te worden en uiteindelijk om daarmee aan de slag te kunnen gaan, zodat ze zich ten volle kunnen ontwikkelen en dat kunnen delen met iedereen en op hun manier verder mensen daarbij kunnen inspireren. Pour partager des expériences, contribuer à trouver un projet et accompagner. Et surtout, voir les nombreux changements positifs qui surviennent lors de la formation. Parce que la jeune génération représente la colonne vertébrale de notre société. Et c'est pour cela que nous voulons aider à ce que chaque jeune trouve sa place dans la société, puisse entreprendre et réaliser ses ambitions. Parce que je suis persuadée que tous les jeunes ont plein de talent et qu'il leur suffit d'un déclic et surtout de reprendre confiance en eux pour réaliser tout ce qu'ils souhaitent et devenir les entrepreneurs de leur vie. Parce que les accompagnatrices mettaient un point d'honneur à éclaircir toutes les zones sombres et surtout YouthStart, c'est un merveilleux outil d'émancipation. Omdat ik het heel belangrijk vind dat iedereen de kans krijgt zijn talenten en competenties te ontwikkelen en zo eigenlijk te werken aan een leuke toekomst. Omdat ondernemende jongeren de toekomst zijn. En ik hoop mijn steentje bij te dragen, zodat elke jongere zijn of haar droom kan realiseren. Ce sont tous ces programmes de sensibilisation énergisante qui nous ont permis de trouver plus de public pour pouvoir entreprendre à Bruxelles. Omdat ze onze leerlingen een sleutel aanbieden voor een deur naar een toekomst die voor hen nog onbekend terrein is. Net zoals bij EY, bij YouthStart entrepreneurship centraal staat. Omdat wij geloven in de creativiteit en het ondernemerschap van de YouthStart-jongeren. En wij samen met hen willen bouwen aan hun dromen. Omdat mij een enorm gevoel van vreugde en dankbaarheid geeft om de jongeren te kunnen helpen hun ware zelf, hun passie, hun talenten en vaardigheden te ontdekken. Omdat ik het kei tof vind om jongeren die voor hun droom willen gaan mee te ondersteunen. Ik vind het een superbe methode om jongeren in hun kracht te zetten en om ze alle kansen te geven om het heft in eigen handen te nemen. Omdat het zo fijn is om jonge mensen met veel passie en overtuiging hun creatief en innovatief idee te zien verdedigen voor een jury. Omdat ik sterk geloof in de kansen van jongeren. Samen bereiken we zeker de top. Omdat ik er rotsvast in geloof dat onze training van onze jongeren als het ware echte ondernemers van hun eigen leven maken. I believe that education is the cornerstone of the new entrepreneurs coming out of YouthStart that will help build our innovation of tomorrow. Parce que YouthStart apporte aux jeunes ce dont ils ont le plus besoin, la confiance en eux. Omdat ik elke keer weer opnieuw geniet van de kleine wondertjes die tijdens de training gebeuren.
Tout comme vous, je suis très privilégié. Malheureusement, beaucoup de jeunes ne le sont pas. Ils ont besoin d'un coup de pouce. C'est pour cela qu'il y a Youth Start. On compte sur vous. Donc ça a permis de débloquer des choses positives et de me dire que oui, j'étais capable de le faire et qu'il était temps que je me bouge. Parce que nous pensons que chaque personne a un talent remarquable et mérite de trouver l'espace où ce talent pourra s'épanouir. Il y a beaucoup d'obstacles qui sont mis devant moi. Je les ai surpassés, j'ai surpassé mes peurs, ma timidité. Et je suis heureuse d'avoir pu réaliser mon rêve. Omdat ik graag kanszoekende jongeren gelukkig zie. En er dus mee wil voor zorgen dat datgene wat ze beslissen te gaan doen in hun leven een gevolg is van wie ze zijn. En niet omgekeerd.